Anana kemenitie dondro buzu communitie. A kemenitie grota pu pipri ankara buzu communitie. Ukribia sonu matabi bagoro mindi babe communitie. Dani adem bifo tata basi balai basaya ngala basapia. De deu kumbalua matade. Anon tonu, anon flang. La jona lai. La jona lai. Ayami da jogoro yenwa. Da jona lai. Da jona lai. Ayami da jogoro yenwa. Da jona lai. Tade natina baby bada wankara community. We troki mangia usukuro mikrobe abaji mponu manafu bigitrika. Nabre. Tade nasi kai kemeniti ado profodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajo goro. Tajona no tare uko pizonu goro mindi fabe community tajona no zapona bro tando tade ofanuva mainu ampe lali tajona no ajami tajona nae titemi tajo goro yenwa Ja, goedemiddag met Kedouaman, Kedouampong. Starten we deze uitzending. Het is zaterdag 9 mei en tijd voor Madjausu. Mijn naam is Hans Paters en ik ben de fiscari van het Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Cunha Akata. En ik haperde, want ik zei de fiscari, maar we hebben er nog één en dat is meneer Lou aan de overkant van de oceaan. Dus vandaag Tabassi Ramon Maknak. Vandaag gaan we het hebben over praten. Dat is wat we gaan doen. We gaan praten over praten. Praatjes vullen geen gaatjes, dat weet u. Maar te weet trochi, monti mit wabe kable kataki sumanyabla. Zo. En daar gaan we geen tijd verliezen vandaag. Nee, zeker niet. En maar, ja. Het accent, ondanks we het thema trochi is, gaat het accent toch houden op de heel professioneel op de moeders. Dat ik is het niet vergeten. Juist. Zo, dat wordt trochi. Allereerst, zoals gewoonlijk, we hebben alle smaodi, maar in het bijzonder de president, de specie-president, deze Delano Bouwserse, we barodi, en dan de specie-wefi, de vice-president, Adin, ja. Zijn excellentie Adin en diens vrouw. Ja. Alla ding les peci gramang bonofulanti, grama Albert Aboykoni, alla dentra gramang, nanga alla de inji gramang en spesrutu we bar odi tu. We bar odi, omdat hij alla pego, if you want to welcome and he was machele kilibismana odi mutaki, dat is maar opiki baka. Maar if you no ji odi, I meki iji wan briefje, eigen briefje tot ongeschikt. Ja, voor bewijs van onvermogen. Ja, precies. Dan wotrochi, tide. Ja. Sawantaki troki. Troki wantaki tusani. En dat wil libile kwang poon vraag. Ne kwang alles ma kan pitchinen tapu. Dus mama bel. En please go horen switch it up onderwerp. Tap to onderwerp oude.
go overtrokken. Maar een vraagprijs, zeg ik het goed? Ja, helemaal. Een vraagprijs voor die dode. Sawantaki Mazani. Sorry. Dode ni kumanti. Temtaki troka kumanti na obiator me otaki. Ja. Sawantaki Mazani. Dode na dufu obia du maneng robia. Totaki a Mazani. So many, met zeker 75% buskonde brada dat is sabi kaba. Minder procent foto man sabi. En 200%. So mensen maar zei dat de pre-winti maar de do al winti san de nos abserve zo aan taki masani. So. Dat kan aan het eind van het programma kunnen mensen bellen. Dus, ja, alvast sawa taki masani dat na vraagprijs. Juist. Ja, dat sab dat ik ba. U schrijf een poti vraagprijs ubi aksu ubi jomu u grandpa u pa u suma en de sabi manserefi den kan tegi suma de wani dat o den fi puring da je kisi wansani ina presi van masani. Ja toch? Dat zo ben gwenti. Ma dawo taktori. Dawo bari en verband na Tamara na moederdag. Dan mi temi saptak Tamara moederdag dat pinsare kami. Man mi kisen dubbel fu asari kong. Mi gado jim tumma en tu tofama fu awa moment awan kongwelip mi telek atron chango doro pembem de doro da ensref gwe. No taki, no troki. Tabassi, is het een goed idee als we live gaan op Facebook? Als u dit gaat ja, dit stukje het mag. En dan doe ik het gelijk. Maar ik denk niet dat het direct hoeft. Als het moet, dan ga ik gewoon vrij praten. Oké, prima. Ja? Dan stop ik de... Ja, voorlopig. We komen later op Facebook, dan ga ik iedereen gewoon groeten. Oké, prima. Ja? Ja. Want die door je met penny want trafasip tjunso. Maar aan de winter comprendere. Ik kon heel netjes sportief. Ja? Zo. We dama? Tutu ben kwaini? O gidi mi diva? Divu sabala gini? Zo. En voor je dama je sadama no mu dama frama inu dama kutawo. Dama frama ini gete. Wantra tongo takentu ete taki zenge mau zenge kotopli jani. Archie, uitluisteren. Zo. Dompo mama. De afanti o fasio hankra na ujaboisa. Na troki me troki da umudama. Bika teme troki da umudama. Da me bar alfas mimma dino demoro. Ma Jacqueline, mi dompo mama, di fan kufabri mia boy. Koko gwafe betie, a salima yo, ma ufasi mansadu. Data mimma di bemeke mi, a dedegwe ma fa, usari ma fa usadu. Tegado taktanga jay no mandu trafasi. Na de disidang iben sa rego nende a Tamara sodo ben verwenning. Me bari atramma di kweki mi vanaf mi de baby. Want a tumma, a gramma, amma srefe a orumma di kwechimi en di leria yepisre kami, malina. Na mi bali entaki mika yeru mama. Du peboy miti kantankara bojima. A fondo, huku kresunu jani, a yoyo tete mankro bigi. Ba, ma ufasi mansadu. Fasi no de. Igwetu. Igwelibu na cabra prido botaki na anobanya na apisifu cabra pede sani soko sala botaki migrants magwelibi miso jing matahumu godoro libidoro, want het leven kan alleen maar voorwaarts worden geleefd, maar van achteren worden bekeken. Yes. Daarom
Wat bar den versie smasamen daar versie de gwe daar versie. Maar dat we bar nu in het algemeen den sma die denowete de uma die den jaja uma anabe fa jonge fa a de middelbare leeftijd fa oru maar den jaja uma die dete taki we bari hini wa fanti na dani sekere di hankra nenja boisa hini wa bro mama habro keze o fashu krebudai o baru di inwa uma di dene oso de uma fe oso serefi of ada oso of piade akandewa yong wencha akandewa sumatu o baren tak fai de serefi o hupa igoi boom o barden smadati tu en verband na de futamara meke we troki so nou fashi me troki im lukuda kina ala de troki me troki afentu da we hitengwe na dipe afentu da o data puatra gewoon sama idama sama no dama o fingina da aso tikwi bikami yoko tutu gwantu tu banife fudon potata kontananga mama o ketenetro chikatemba baka teu sa usumiti troki isi bawen intie ai bawen intidai donc setu jani fumanga boadai bikami kau yesidensa dan ina pisidati before bari den before mama da o bari 22 before mama na ning o kaida ning da o bari den before mama because if de no bena ha before uno bo jaso na den fan kufa abri me aboy unden boy konkisi boy na den pantampara na de fan kunintie na drifasim kara wansan na den barunu na den baren betekent na den bevallen voor gisu uit het moederschoot zijn we gekomen. Dat bedoel ik daarmee. Je kan takara na men kubombo majani maar nou gisanim takide dat ja chingro fasia mafuta king so dan wo kwaden before mama dat 22 fu de wo kaya ning wo kai fu buskondre wo kai fu panasima wo kai tu fu foto mana somma di bedu madi ne bari na du na so mama bika uno manga kar ala trawang maar fosi dati en verband aan moederdag tamara dan wambaru een bijzonder umatu mi musu dweng ala uma bijzonder ala den safmi temtak ala safmi da usabi pemi kwechi pem no kwechi sam meke sano meke mi wambarde ala malaudi ma la trasa matu ubadodi ma dan wambaru een bijzonder uman bika tamara tapu moederdag 10 mei daar is maar dat het tapu een bijjari dat we begin versteren ja dat na mevrouw Melissa Maknak hij tap tamara bijjari maar hoe piskrapa pis de ina sani one bijji face maar tosi force maar no man de mi denki des maar dat meer dan 100 no man daar wang maar no de so force refi wansan akata abmisa feifis maar de aleka wa masa meeting derape sansa ukandu we do dan mevrouw Melissa Maknak utaki grand tangi fala de yari di horbaka ja kondre isortaki itana pisipe je horfutang nooit ben je op de voorgrond zomaar idiompo koffie kosos nooit misape me anga kistrobi wande ya fu ufete of fu kosius reftak you this of you that mina sabdes nooit a comfort maar eigenlijk een first lady of akata itchai serefi helemaal ja helemaal ja. Men kan het zeggen heel statig ja. Ze weet dan voor dat tijden alle moeders van mijn kinderen dat van alle moeders maar die van mijn kinderen in het bijzonder met bar odi en omdat tamareta kwam bijjari toe dan we versteren van CDC dan unodig wan ben uitkomt voor pre maar ben de taal Holland maar toch ben de jaso maar volgens aard van ben dat de jaso na ikondre daar ben no man pre en dan ben dat niet corona dus onnodig upai alasani upai corona Holland fukong maar sa corona i do na mooi sani papa da corona de letin siranantu en dat na 14
Maar anoman compre a friaroso. Corona foi toch. En alle vast weer tap corona horadoro. Daarom moet ik dressie toe tegen corona. Ja. En wie jane claim taku abidressie corona. Maar meki drink dressie waktisiki. En daarom dadelijk eens maar kiezen dem tik pen na papiera. Want na many hundred is my bel. Pe u kan bij adres. Pe u kan go teka adressie. Ja in foto. Want hij faraf konta para. U prating. Manu au da foto. Manu na hebi roko. Da yo kisa foto manu yo pai wam chinsani. Want am chakong, am gosani. Het is heel zwaar werk. Ons op dat tras mij doet dat de mek dressie. En vadego mek den dressie. Maar ons op dat wij heel veel inzetten. Om aan in zoiets te komen. En het werkt door op je cholesterol, je hoge bloed, je suiker, je prostaat. Dat alle dingen staan dat hij krim je door. Dat je pijnen, spanningen, dat alles werkt het door. Ja. Omdat we 21 substanties bij elkaar hebben gebracht. En we wisten niet waarmee we bezig waren. En in Nederland een boek verloren. Ja. Helemaal top. En ja, zo schreef je, alles wat ik kies is gewoon top. En, maar onnoemen, deel je zegt dat je adressie boom, adressie deenwerking ete, en natuurlijk bepalen zijn je afdwanga gralanti, je afdwanga moro deskundige op het gebied, maar we bript op bijis masani, en tanga no auroko. En ako fetime auroko, maar eta baka tunanga zou kan doen. Want Thailand jep im lep im jepi srefitu de jep land je jep kondre. Daarom weer zo weer doen. Ja toch? Ja, zeker. Dus vandaar. Dus corona nodig na benda to bon preju, maar bent ne pre anoman pre want takona de deitja angasiki. Dus dan we zoeken trafasi fu toch en Tamara, ono takta kwa bidje dansen en dan dat meer dan 100 mensen mogen niet bij elkaar zijn. Want mensen naar dat niveau gebracht toch? Het was 10, als mensen naar 100 gebracht. Maar niet op straat of zo. Nee, maar mocht met de nodige zijn, afstand. Dan zet, juist. De nodige afstand, ruimte en zo. Dus als je dichtbij aan tafel heen, ja, die zeggen dat, maar natuurlijk, maar vaak kon de friari. Zo. Ons doe je nodig, maar ja, uit dat je kon boeken dat pautapu. Nee. Ik mag reifsa bon voor was meer als je die van yang alle den soort sanati en is meer aan yang bada bon dan bij kikarei morovara. Maar dat is gewoon een grappige noot daartussen. Oké. En zo dat ik wil even damio dreigwa den before mama. Wat ter ding. Before gwana pisi zou abiti de futroki. Bika ook toe, hoe actie kaba, dat je troki. Oké, ik moet u nog even een aanvulling geven. Ja. En kunt u deze erbij nemen? Ja. Dat is een goede aanvulling. Dank u wel. Ja, was ik vergeten. Dat ken ik heel goed. Maar dit is microfoon toe. Oké. Maar na las man potima, ja, die is heel toffe. Dan wordt het 23, toch? Maar nee, dan wordt het meer dan dat, 24, want die rest schiet eentje nog ter binnen. Dit is zo'n foto. Oké, daar we go. Dan we badi de dompo mamanga nefuna na kejampo. Boy sanfoni chabla jani konto yere na fabradu. Dimi o kabre mio troki na hambre na kokoti bantonu na fabradu. Ma metroki metre bobi. We bari ala de dompo mama di futena o fawe. Me kaden de mafu in osokaba di kweki mi dam naf gomora den da we gaden bivo ho konton before da bi konton fu bakabusi fu njuka fu samaka fu tena kiyoro jaso para ala sei kauna da we baden madibe duroko de madibe sani sama ye aye asabi sama na ye di fu dena alama umankari ma 23 25 let me say 22
Ja, ik denk 25 wokari. Take de one do my sabala den sandisi. En den disi, je hebt allemaal, want twee musabi. En dat is te je recht afbedje. Wanneer je gaat bidden, dan misschien komen bepaalde, niet misschien komen bepaalde van deze vrouwelijke profeten in jouw familie, in je bloedlijn voor. Maar je weet het niet. Dat wanneer je ze aanroept, dat je roke moro tranga. Zowel bij de mannelijke profeten, den biji basi sabende, den bifo basi. Ja dan? Nou, bari mama hajua. Bakabusi ma. Amma di be bora patu. En amma dat no jo chemisch middels bor patu. Abe boren tru mama jua. Na de afo tro fumi. Mama hajua. Mama yeta bakabusi embe mekachi berobia. Okay. Misabi migawang. Ma we gwa mama ajuba. Data wamma fupara mama ajubatu na bakabusi baba mama ajubatu na buskondre. Yes wajuba de somensei. Anem prati someni. Mama hakwanza, mama kwatimbo, mama kan dompu mama kantini, mama hotole gukwaka, mama fazelia, mama akia, mama panza, mama bologlong, mama langawipi, mama yembu, mama boko, makrasa, malena, afokato, afoy yawando, mama drai, na wamma fubakabusi tu. Mama di kakrape na waf biji lepi ma waf de moro lepi ma sambende fu foto mina bi ma bendangi mama ma krape mama dika adika krape dat bende malina grandmama afo mama dika krape enfin en grandmama fait passer i mama pambera foto Jacqueline Falk, mais de wan biju matuinadu. Dawe kona ma afiaba. Maya na krape nanga ma apukuyeti. Ade madi okisi sofu oti ifa memre taki de bende. Ja. Atego sukuluku. De winti bari kon normaal dem aksita if staka if so alleen de aksita ki we so ma fasha madam am mantak tori fe neo sabi if i aptama kanga sandi suku of nit of kodaki ataka aitalini dati da kabrat musu amadat musu denas madati ja dan nes na ne madu kari de 25 hukar puru asor le kago snel. Eigenlijk heeft u het al aangegeven, maar het is heel belangrijk bij bidden dus ook dat mensen deze namen noemen. We hebben het over Trokkie. Al heb je 2, 3, 4 dat je kan noemen. Ja. Maar vooral in je lijn of apres peesrekak moet je mag karden voor de desmoleri dat je zo. Want per misrekak moet alleen dat mekari. Tem tak mama fokato. Na mi family of sang ma basi di sireka mi basi na fu alleen for mama fu katanga tatapanga boka shwer gadu amma dati na buskondre maar imutering bika na weer dat wasi juist imutering if you notering dan in a noti so dan Tabassi, mag ik u vragen over het spreken? Want we kunnen een heleboel kanten opgaan. Maar de winti-geloof hangt ook samen van takkies. Ja. Troki. Ja. Teye troki, imu troki monti mintwa bekabe kataki sumanyabla fu inwan bloke dama esa dama frama en dama kutawo. Teye taki fu inwan bigi sama di dape, inwan sama sabi sama, inwan sama da yesi fu yere kumanti, fu afastanda kina bumbum sani ye taki. Jonso na soso basa beredu da sa lau sani ye taki. Da efu buskondre sama i wakapasa di sabi sani da de ye takwe lau sani taki sana taki de me yere de.
Da man belida ki helemaal kaba. Ja, wawa ite na buskondre de Edwin. Ja, buyon kuwan serefi. Mia wan bumati. Mi lop kare ne ja so. Bia tama ita kachi sa chinomo. Dat ateki. Ataki. En ataki in eteke wang. Mi sei abi fu yogo leer fu trawantu. En im debereid fu tega presifi leer trasani. En misrefi mi meke fu taki. Lek van mi boy meke fu nak drong. A waf den te mensen ap chiwam den ka u du trasan moro misrefi. Maar mi meke fu taki ma ya taki ma moro mi. En dam lere taki fu den. Da so mi taki egro. Da so mi awa mati tu. Te utaka atakwan sanim aksen saning. Soms mi sabi, soms mi no sabay leer mi. Soms mi takwan sana aksimi san taki so. Mi tegen baka so we wesel. Bas erol mi bari fu jaso. You tene imma mi jimma dei tu tamara tu. Mi versteri manga de Tamara, best Errol. Bika, ja, of de weinig man de tahora a communicatie aan mi samen. Maar wan bar mi don pasisa fu samweri kondre, a krunat wen dape wani, ja matu, mi bari a vrouw van brada dape, brada Robbie, fu fan kondre, a basi fu fan kondre, mi bari bika wan samenwerken tussen de 3 kondre disi. If ik kamim normaal voor zo'n aan mijn senigwe zo. If ik go ne normaal voor zo'n aan mijn senigwe zo. Maar zou roko be roko fossi. Ja. We loboto. Zou no mai senigwe na trawa sa trawa no ma. If mi anu foton si mijn senigwe doro. If anu foton si senigwe doro. Desida in wamblo dan bari. Samweri. Pasamweri kondre. Teyer samweri babel. Da bende mi grandpapa. Maar somi sakaren kondre. Te yere van kondre na mi papa di kweki mi vanaf mi de baby dat ina van kondre ape mi sreka na mbasi tu en dape mi bigi brada de na ende basi dape na van kondre dat ina bas Robbie. Okay. Dus do sabita ki de kondre dat de. Die vragen waren ook op FB gesteld. Ja. Het is mooi dat u die... ja, we gaan het ook op FB stellen dat men kan... If there's maar belt of actie dan... Je weet dat je zo'n pressa kondre de. En volgens mij moeten we die... kunnen de nummers straks opzoeken. Ja. Dan weer go door. Troki. Temi Troki. Dai Mudama. Maar if je Troki... Dat je Troki bete tuabla... na mi blankini dan miaudama of als je mai toba be kuminintie teme taki dai me arki mai fite taki dai taki safi tunsi te chobi dan ai na pisipe afstand pe mi de da minogo yeri boom ma akoto koi boy dai troti fa ben kwabla dan taki apikin boy de ai taki futunsi ganenge fasi ai taki tunsi bigi fasi Voor een jonge heeft hij groot praat. Binkwabla. Ja. Maar temta ki ako to koi boy dai troki fu hij troki fa ben kuma dat want taki chimboy mai taki kring hij taki mooi hij taki kring je verstandig. Dat we denken Ezekiel. Dat wordt zo'n kleine jongen groot, hè? Ja. Dat je kon begin zijn doen. Echt. Dan if je troki dam sadama mi dama frama ini mo dama kutawo maar if je taki tu ina belangrijkheid voor taki ini kumanti ini winti sani if je taki ma je taksandi no chei gawan sei dan bumbus mano takangai ikan taki misi dan en if ikan atrawan tak tu no verstaan dem taki mano dama im abi asaka fasi dat voetakje, zei dat dape, miaka ba verstaan, minok ba verstaan, ik heb je nog niet begrepen. Ik kan broken gimme. Maar mag ik een voorbeeld geven? Van bijvoorbeeld wat ik vaak hoor is iniwang bodje na bodje. Bodje is banaan. Ataki de voor iniwang bodje na bodje, nee klopt. Nee. Het is spontaan, ik ben takken trade en dan ben ik reactie want heel verstandig nef of me voor bakabusi. Marcel mi bari fa hieruit hoor, mi bari dia som don po brada, of fai hankramin to fai hankraji madai, jin fai, so in one bodje
Tede taki boje tori dan en taki i jafra mama boje na ukumamba i jafra mama boje au dunta rantina negi mu na kemenche kotokoi dat want aki kota bo amma bana bon au opopransun kong en onmiddellijk die kota bana bon kan go lukuna een paar minuten dat ka steek uit baka na ukumamba e overleefde de Juist. alekte hit doti jabana bon ano kongro ja toch na maar temite itaki jafra Van welke winti is deze tak? Kumanti. Gewoon Kumanti. We hebben het over Kumanti tongen nu. Ik ga niet speciaal naar winti naam of zo. Nee. En algemeen. Okay. Want in een kondre kan taki bepalen zijn na een fasie, maar het moet toch een rode draad hebben met meer taki. En taki die taki a kern a kokofa taki kwa ini. Juist. Dan a rode draad en lopen erin dan usabita kataki boom. Want ja, soms mij taki sani die misschien spes maar taki kumanti kabadi kou be nyangara sa kou opoluka kou mek maar minimaal keur na sas mataki na kou keuring maar ja bisma de tei taki na arki no meisa ati so mooi na ngashwiti asma taki dus ano unuwang we meke muiti une taki futa we taki mora ala trasama maar ino konte mi gau gidi gau kou nyam blau na kou be lau na ngade shot sandati no mino danga den taki dati ume taki fu versta wawanjo wawanja jang we versta serefi boom ja bisonsma sabia taki fu chaigo in one streek of chaigo in one ching benautu fu poti in one bepaalde da pas ma luku efi kisleri maar fu anasma na takurba de len so taki no na so dan abroken di de ler wan san bei maar efi ikisapis da de so takai tak so maluku na so ataki don dan teitaki mitaki troki sa dama damo fangwai damo arki selanga me yere mo piki temne yere mo teitaki no mi yera pisipe gomoro daarom mi basi sang sre kami sre fi basi kangwi se ataki teye takyangeng imu bung en bigi mandati bika ay kou yesidensa tay taki je geestelijk gehoor a yes andangai if ay inosreka bumbung a yesre fay bruyane tapu dakamo hunjuka gramboli a lermi wansani en taki entra fasi mana semsani a taki tay taki da set ay tegia obia fita kim sete ijani fa manga boadai bika troki fumina magre konton doafe dat one taki tay taki a obiafi mude bumbuna ngai jonso au yesi yo kolekwa lo ma ino yere sani bumoro zo ver en zo machtig en zeg maar zo die geestelijke power die in zo'n spreuk zit. Het kan net als een, zeg maar, zo krachtig akan nakile kwang een geestelijke slag. Ja, het kan scheppen en het kan kapot maken. Ja, het kan kapot maken. Alle krachten. Als een man staat voor body trouwen. Duw bij me krobia te wan pisi dam aksi dakamo miler want to san foso ma fu isefi fam kan baru a man trouwen. De wa mai wasani na papa wiki 3 room mante iba aksi mi wansani. Bijna ben kandidaat dat ze bishwita yoda da juist alekong. Na taki moet ik praten vangen. Dat want ik vangen tapu kaseta wanti ada kontem no demoro. Maar be wani sabi fai kambaru wans matro. Maar te aksere mandat sani da mane piki direct taki nyokari kom. 3 room mante. Na mo gimi 65 fasi. Eigenlijk morgen mam notak omena gimi 65 fasi van kambari ala fasi buburu yai. En dat is niet meer. Motegi Jim 165 taki. Permis domia bribi. Tak na kumanti kon mi dan editor en smap mi editor tu. Maar sapa pamfun jukap daka mo me giagrani dat is sa hiti kon 65 fasi. Mi erwan tu fasi uno na ini tu. Maar sa ben sabi apoti kon gimi. Da if mi wan me gwanga ya ngataki. I wan taki ami da wotaki. Maar if mi wan da mi ne dwentu. Maar het is in eerste plaats no fu kon schep op nanga kom meke sani nanga sani. Want datzelfde taki dat kan jam you. Ja.
Want alles wat je zegt heeft kracht en kan terugkomen. What goes around comes around. Atako konfada tapi. En if ik den bigi taki dat ik taki tapu kande mimiti me karwan voorbeeld mimitanga Errol gasong. Neem ook tegen den bigi taki dat die drill nem bigi smasan me tegen. Oh draai tek me. En de leren dat die Errol kisi toe. Errol neem je elkaar vrij jaso. Mi abwan vrij briefing. Wat dat betreft na democratie. Ano zo'n brada. Mi kan kari ne vrij sensa no gime taki. En nou man if wan sande ai sende konjim gelijk of abel me of asan mi gelijk. Taki lukuna so. En omgekeerd dat zo we prata taki. So, utaki verlopen van pis dat en we kon apis van vraag prijs sa de kari mansani. Bijna de malek Errol no mine wan piki ata pasan ja samanda alepi toen apasade den score jakaba. Bepaalde man dek eng erni en soort man dat no mag piki den sandisimo. Maar toch zo fuller trouwen den kan trouw met den piki. Maar amando puro kiswa mooi biji ja never wan goedsroto. Zo. Heb ik nog een vraag voor u, want ik een beetje in de hoek waar we net zaten. Mama mofo nabana watra. Wat wil dat zeggen? Eigenlijk is dat geen kumanti. Nee. Het is gewoon een odo, een gezegde. Van letterlijk vertaald, wat uit je moeders mond komt, kan als een vloek. Als het vloek naar buiten komt, kan het je achtervolgen je hele leven lang. Ja. Het als een vlek, toch? Ja. Vooral als het terecht is. Maar meestal verzoeken wij de moeders om dat niet te doen. Juist. Omdat te amataking ba enzelf op je spijt voor zo'n sa naar een empching. Daarom mama bof mofona bana watra ane we proberen voor aan onosane onopotenkom. Maar in een boje na boje. Den takite boje na usara ma papatina dondru da na takrutori fu boje fu bana tori kaba. Boje na usalang ma papatina dondru. Da no bun taki moro. Daarom de no musetika taki. Daarom mi be wasko dat mino danga taki fa in wan boje na boje. Mi sabi taki in wan jaki lumu alumu fa fe. In wan manamang. Dat is maar wan tak eigenlijk. Juist. Maar in wan bana bo no. En boje na bana. Juist. Maar temi tegi taki papatina dondru. Boje na usalang. Dan at dondra fasi dana wetikosi bai teke. Inoso kakata pu wetikosi bai teke dana dedetori. Te dede benelanda tapu bana bonde poti tapu bana sanide poti datina apapatri aboje. Da papatina dondru na leki dat wanda ki mi keyu kaba na dede yo komiti dana asei dat ego dano boom. Daarom aboje sani mino denanging. Te wotaking dam sateta ki Jafra mama boje na usara udunta dat wantaki zoals ik had uitgelegd van wij overleven de dood. In de zin van de dood voorkomen. Ik van we voorkomen voor corona naar een bepaald en tano adres is la aan. We gaan ook voor corona adres we moxa taki we trokiti de. Na trochu de. Ala fasa trochu de. If you trochim sadama o. If you trochim sadama o bia. If you trochim sadama we. If you trochim sadama o. Na de we trochim. Ma ja usu probabla gen ponuma. Na fubligiti na beti ye sanfonin tia bla jani konte e bikami. Mi sanfonin ti temi enkete bobi mi akotokoi boy trading do poma pata para mi ankrami tankraji madai. Nem yo tapu sie fu tapu riba. Tapu riba na gron tapu mkari so mam kan tapu fu gron tapu komini. No jemponu. Nou men fasim kan kar gron tapu gi. Miler ini troki miler kar goni tenegi fasime kari goni gi. Ja, sabita ka gonim kari. Milerji odi te 12 fasi, ma bepaalde of den fasi na fetim kari fetima na odim gi. Ja. Maar in een moege priva man taki sabi deti sabi dati. Hoe erg is het als mensen dat wel doen? Bijvoorbeeld zo'n uitdrukking in de mond nemen van iemand bodje naar bodje. Eigenlijk moet wat je... Wat doet het met je geest? Kijk, mensen... De kwata aap en de baboe aap lijken op elkaar, maar zijn niet hetzelfde.
En je kan ze niet tot één brengen of vergelijken. Dus bepaalde dingen hoef je niet eraan te werken, maar dat in een man verbetert bepaalde sma. En als maar potne edetak na dati jeng, daar moet aan dati. Oké. Dan wil ik het daarvoor laten. Minogo san no besta in mi woordenlijst, dan mi go brok om go legs maar uittaki. Ik zeg het 1 keer, 2, 3, mikaba, daar sade. Om hen kasten zalig ben of de bigi top doemang nap CC. Daar beleer mi wan santaki mi boy te wakai of je doorpressie. A di smabaria kumanti no firif pichi no mu piki. Dis fei kantaki, jons yoka probleem. Adak da go ales na ede woyo da yere de mai taki kumanti de accent aki. Basani fade karbiri in kumanti. Taki mino sabi na unuja unumte emi. Daar manten kantasi busuru. Is het meest onzinnige. Daar leg me uit zijde toe. De bieri. Kantassi water. Waarom zeggen ze dat? Bier schuimt. Het geeft schuim. En kantassi geeft ook schuim. Dus ze vergelijken het daarmee. Het is precies wanneer je zou zeggen. Ga dat gras waaien en ga die auto baden. Het is totaal onzin. Het is niet goed Nederlands, toch? Foute Nederlands. Dus, of deze soort standaard is aan assormi. Tede mij tak desa dat ik tapje mofo. En dat met dat ik mi lera also, maar mwaka en mi leer toef den trabasi. Want te lera also mwaka. Dat te waka dat je vergelijkt en dan ga je upgraden. En op penti tongo na die me waka morofoer na kastelen kondre. Ne mi lera op penti. Mi is kabung. Automatisch met ik na op penti dape. Dape morofuru de ma na openti de taki. Temo adipise baka for openti biji boso openti dat we troki da paka motaki openti kantankara bot mi openti kumani brabi kantankara wija conservator kotoku mo takim jasi na bribi fu hisi boy kontombri jani dan ogwa biji boso openti bika openti dabra wo mo openti dabra ankini alasanda da busida busima foto bilo sei abifentu. Mande nou op een manda bilo. Dus dat atongo een verschil. Wat kan die troki het verschil in objas of in uitspraken doen verschillen? Wie is was densma? En hoe weer zij gonyang voor tak kromanti. Want if je jou weer kou weer dat zo bijitaki, je kan geen goed gesprek leiden. Het gaat gewoon grootspraak naar buiten brengen. Maar tedema MG san voor dringi ta objektie dan en altijd na voor ieder tak command of in jouw wil ik van dit takasat no bestaan. Dat de mij jesan de wasi, maar ook je drinkt aan voor op je nom tak toen si grofu. Na om het plaveien eigenlijk. Theme kwam sani de schaven bij een meubelstuk. Dan ga je het plaveien, dan leg je ook op een lijsting. Dat doet men, dat atonge kon sweetie. Juist. En alleen zo zal den bijima misha om hen de bab den koud toe, dat den dat de man die no sab dat de reken na sanje dring heeft taki no. De man bab den san die kon de taki bungba, maar taki behebi tunsi. Net als die stroom dat van het afbakkerstoel dan komt. Het kan niet er steeds in huis worden aangesloten. Het moet naar centrales enzovoorts. En van daaruit is het nog zwaar. En andere kleinere verdeelstations. Totdat het juiste spanning is. Juiste spanning om op je huis te worden aangesloten. Jongens, je osebron gelijk. Ja. Zo is dit. Ja. Zo is deze taal ook. Het is een magische taal. Het is de enige taal waarbij meer dan 2 personen tegelijkertijd met elkaar kunnen praten. En die gebruikt beeldspraak. Ja, dat is ook een vorm van trokkie. Dan dan wil ik even de adressen doorgeven van waar men die corona voorbehoedsmiddel bij, dan kan je zeggen. Maar dan krijgen we hele andere mensen aan de poort. Als u het zo zegt. Dan krijg je hele andere mensen aan de poort, hè? Ja. Nee, preventieve. Ja, het is wel preventieve maatregelen. Om te voorkomen dat die bestendigheid tegen adres met etiket en alles. Dan to adres je kan go buying, want no we potenka foto en oude in 1 liter, 1,5 liter
Omdat die machine, we willen nog de mensen bedanken. Voor dat tradie over a donatie, tak uno man bij uno bij actie direct, maar ben taki. Even kan. Wat onze verbazing schetsen, uit Nederland direct wat aantas maar reageer, die bij een stortmoney komt voor kan bij iets van bij 6.000 refi. Hij kost. Dus we zijn bezig. Daarom ik a T-vorm die. Maar nu een batterij kan go bij en dat is het beste, omdat we ons even boren en poten komen zindelijk en dat is juiste proportie. En ook de mensen van Suriname die ook hebben gestort. Buiten onze verwachting. We hadden het niet verwacht. Klopt. Want we zeiden het, maar we hadden het niet verwacht. Ja. En we willen de mensen hartelijk bedanken dat ding stort op haar rekening. En ook die nog vele na deze. Die van heel ver zijn komen rijden naar Para. En ja, helemaal naar Para hebben ze voor een fles, omdat het niet anders kon. En dan alsnog een ruime bijdrage gegeven. Echt, het was gewoon op een bepaald moment ben je helemaal ontroerd. Ja. Zoals maar met dat nee, het hoeft niet. Nee, brada. Biggie smog, biggie man. En als je het adres je hebt vooral dat ding, sma hartpatiënten, dit is bloeddruk, suiker, dit is cholesterol, dit soort standaard die alleen zijn Euroko, kiesberoute en zo. Maar uno best op dat to moxie en zo naar zo Euroko. Dat moeten we eerlijk toegeven. En nu zien we alle dit soort standaard. En vooral in Nederland. En op Pijnen, werkt het heel extreem snel. Ja. En op Timor-achtige toestanden. Ieder mens is anders en heeft een andere samenstelling. Dus en dan praat ik niet over alleen donkere mensen als mij, blanke, Chinezen. Je ziet dat de Chinezen het vallen. Ten slotte bijna direct een aantal Javanen, Hindustanen, overal. Oké. De adressen zijn nummer 1, dat is Adroestraat, nummer 87. Een roze woning wil ik zeggen als je die ziet. Dat is mevrouw Bianca. En haar telefoonnummer is 81 27 35 8. Ik herhaal. Adroestraat, nummer 87. Omdat het is maar voor u. Ik kan daar maar daar zullen we 2 adressen zetten. Adroestraat, nummer 87. Je gaat de roze woning zien. In een kamissing. Bianca. 81 27 35 38. Bianca me versteri tot Tamara na moederdag. En doan sa na mi dim no lobby mek mi tron grandpa me kom je ja jongen. Je moet straks als ik op live ga, laat de mensen zijn van grandpa de shija. Mi umap chilanga mi grand chilanga bijna moromi. Dankjewel Bianca. Zo. En de tweede is een pittige zus van me. Ja. Lange Graciestraat, nummer 34. Dat is Carmen Plak. 88 75 76 3. Ik herhaal. Lange Graciestraat, nummer 34. Carmen Plak. 88 75 76 3. En dan weten de mensen dat waar ze vanaf maandag. Ja. Yes, Flora toch? Ja, allebei, het Flora-gebied. En zij de opportuniteit toe in haar Flora-gebied. En als we de kranten goed lezen, hebben we gezien dat ze gisteren volgens mij een gezin daar hebben gepakt uit Frans-Guyana. Klopt. Ik zal het bericht even erbij. Zijn het maar bij Chibirap en Sapsuma konden als in contact. Zal ik het even voorlezen, een klein stukje? Een klein stukje maar. Ja, ik ga niet en laat me dat alvast zeggen. Anna COVID-team fout jaars waren. Smatranga yesi. Maar ze hebben ook hun werk goed gedaan. Want meer ten de bootsman denk ik zichtbaar. En alles in beslag genomen. Dat is ook goed werk. De Peuroko. Ons missie. Maar aan COVID-team missie. Aan Nodeng lanti missie. Maar na tranga yesisma et dusan sa denom do. Maar lanti is heel snel erbij. En een gemeenschap Euroko daarmee. Want het moet zeker een tip zijn geweest. Ja, en het is een heel goede tip. Ja, dat staat ook. Een tipje maar. Ja, manschappen van het NCCR, ondersteund door de politie, hebben vrijdag op het adres de Flora enkele mensen aangehouden die illegaal de oostgrens zijn overgestoken. Het gaat om een vrouw en 3 kinderen. De autoriteiten gingen naar het adres op basis van een tip vanuit de samenleving. Dus de oplettendheid van de mensen die is belangrijk. En bereken om eens maar is nog miti. En daarom moet dat dringen adres. Sinds je drinkt want 3 mooie gratie vindt, dan ik denk dat dan me koffie kom ik kusje. Dat nou een takje in hoor aan ding
zindelijke handelingen voelanti. Ja. Dat moet je blijven doen. En daarom zo mijn griepgeval nee Komoro. Ja. Maar ook toen mensen 1% agressief akata je voor ook toe daarbij. Mensen- Je hebt het ook gezien in Nederland. Niemand die het gebruik heeft daar in Nederland. Denanga geval is. En suma be abi agwe. Ja. Maar ja zo in elkaar go drink dat er op dat luko mi borwan dressie in jidens meng. We zijn een beetje voor Ja. Ja, een nee, beetje voor ja. In ego suku sang in ego suku elembonyo in okro bravo. En in ego suku neng. Want tego suku neng dat je trom chins neki na stra na tap dan autoreit masitjeri. Ja toch? Ja. In bakrobi. Misjes. Ja. Oké. Oh, me denk was maar beka en daarom zeg ik mensen in bakrobi betekent komt hij naar binnen mens. Ja. Zo. Twassie, we kunnen verder met het onderwerp, maar ook de Ja. telefoonlijn openzetten. Ja, voor we gaan nu naar de prijsvraag. prijsvraag. Ja. Ja, en er zijn al bellers. Ja, bellers, maar even hoor. Maar mensen houden jullie aan de vraagprijs. Ja. Houden jullie aan de pisan zo takja. Zo mine ego in Haken er gelijk 2 af. politiek santide. Oké. Tide uno denanga politiek sani. Ja. Tradei mi ben kan piki maar mine gewoon dat mijn programma geen politiek programma Precies. is. Maar ik leef in de gemeenschap, ik hoor erbij. Dus af en toe, mi mag me hier misting. En ik mag mijn stemadvies ook hebben. Zeker. Men weet wie ik ben, ik hoef dat niet te verschuilen. En dat is het beste met Kusap Sumano Serefi. Want wanneer je gaat zien, het medicijn dat ik maak is niet paars. Zo is het. Het is niet paars en... Het discrimineert niet. Het is niet. Ja, het kent geen onderscheid van persoon. Want na de verkiezingen gaan we gewoon door samen. Ja, En once man no wani dede. juist. Iedereen wil naar de hemel, maar niemand wil sterven. Oké. Dan, ik ga nog even een nummer geven voor de mensen die het niet kennen. Het is 490.000, dus bijna 500.000. 490.000 als u wilt bellen. En 83x9 109, 83x9 109 om te appen. Ja, en dat wel het medicijn is vanaf maandag te verkrijgen op die adres. Juist, oké. En u bent in de uitzending met Jousu. Goedemiddag. Goedemiddag. Middag. Ja. Mevrouw. Mansani, abatekenis Mansani. Ja. Die kan dem yo boli wan de SG. Dan mo fenja Mansani supportia yi. Masana, Mansani. Mansani na wan piloto. Oké, poelen mooi mama. Maar ik heb 80% voor beschonderen poelen. Ja, kaba. Ook kaba ding. Adringa voor je. Ja. Ja. Nou, takifit tori doro. Sama Yusuf mama. Ja, wan au sama kabadi be ebel kona programa ya yi. Ja, daarom abin nang Een telefoonnummer moet ik ook hebben. Ja, jiwen het telefoonnummer. Mijn telefoonnummer is 85 71 Ja. 71 242. 242. Amma Jaugyo. Ik heb uw nummer al. Ja, Esna. Ja, nu weet ik wie u bent. Ben nou want takip tune sanga imma. Ja. En misap takio want taki? Ja? Mi tak ben nou want takip tune sanga i. Maar Zo bi kataki. Mevrouw, If mi troki sa dama? Kan de holuku. Of als je gaan kraminta aan kraji madai, fai lungete kumanya blajani konta yele? We uga wan beleli u de sania da wolu sa uga wan lelu. Mooi zo. Adimi enda mi breiki paketa nyam ga wan lelu. Mooi zo. Tanyo chiko. Okoi. Adimi cha ukugone atisipanga ukuda. Aswatani go kaba. Mooi zo. Udama from my ningete. Ja. is trouwens, Connie. misschien is de mevrouw vergeten, maar het is precies een jaar geleden dat ze een prijs heeft gewonnen. Precies een jaar terug in mijn in one prijs. Ja. Toeval. Nyo me prijs. Ja? Mena di kan sabi. Die kan na doei na unu. Sabi sa mana from meneer di kai pa yeda. Sabi anti-arki. Ay data say... Verleden week herwicha we dango da peservat apsia we de na programma toe. Dus sabi. Ja. Maar mi lobby fai piki ino goina taki yo gafa sani ma asandi i tagi mi bakaini i kinki otongo dan anofo gimi taki ai asmadi sali sipeki jensere fa business sipeki juja abile sipeki jen gran sama sani mi di gran tangimma. Ja, abun te di gran tangi. Okay. Abu. So. Ja.
Zijn er nog bellers? Zo kan dat Victoria, want we hebben nog tijd. Jazeker. Maar dan moet accidents maar want rasani. Eenmaal als maar bel. Troki na dama na tubrada. Sumana gambrada. Oké. En die andere vraag is ook niet beantwoord. Van 2 betekenissen van trokkie, toch? Ja. 2 betekenissen niet voor een prijs. Niet voor een prijs. Nee, we hebben een prijs. We hebben een mooi dringetje daar. Oké. Troki op toe betekenis sanning. Oei, deze heeft net opgehangen. Maar niet getreurd. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Majausu? Dan ben ik verkeerd verbonden. Bedankt. Dat kan gebeuren. Ja. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Majausu. Ja. Oké, die is ook weg. Dan gaan we naar de app. Hier vraagt iemand hoe ze aan astma-drank kan komen. Als ik het... ja. Dan moeten ze met u bellen. Nee, of ze kunnen op het nummer bellen. Kunt u ze nog eens herhalen? Nee, astma-drank toch? Dan moeten ze speciaal bellen. We hebben onze specialisten daar. Ja. Dan moeten ze bellen op het nummer van Pasieni. Dat is 725 543 00. Ja. 03. Wacht, ik ga... 72 54 303. Juist. Op dat nummer moeten ze bellen dan. Ja. Dat afvoje alla fasifu apis dati. Oké, dan nemen we nog een telefoon. Deze was het eerst. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. En... Ja, het is wel lief zijn om een van die nummers te geven van die mensen. Ja, die gaan we voor iedereen herhalen. We gaan beide nummers herhalen. Oh, ja, wel. Ik herhaal het eerste en Hans het tweede. Ja. Die van Bianca Adurstraat 87, dat is 8 12 73 58. Ja, en die van mevrouw Carmen Plak, dat is 88 75 76 3. En kan die bel daar wanneer of wanneer of wanneer ik op de bel laten. En we gaan zo gauw mogelijk deze uitzending op YouTube zetten. Dan kunnen mensen altijd op de YouTube. Gewoon snel uitzending zo komt op YouTube. Zo, kan het idee maandag, misschien zondag. Het is moederdag. Degene die het doet is een moeder. Laten we maandag zeggen. Ja, het is ook door. Jazeker, dank u wel, mevrouw. Maar vooral omgeving. Mevrouw Remak, laat hem groeten. Oké, en wederzijds, en alle moeders. Ja, doei. Hans, kan je me snel live gooien? Of er zijn telefoontjes nog? Er zijn zeker telefoontjes, maar kan u ook live gooien terwijl de telefoontjes worden opgenomen? Daar gaan we. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Majausu. Ja, goedemiddag met Lydia. Goedemiddag, mevrouw Lydia. Ja, ik wil die vraag beantwoorden. Welke? Die van Trotsy. Ja. Dan de eerste betekenis dat die persoon in muziek de voorzang doet. En dan gaat het voor beantwoorden. Ja. En die andere Trotsy, dus als men iemand een lezing zou houden of iets uitleggen, dan spreker, toch? Ja, precies. Daar mooi. Awana taki, awana singi. Temetrochi, enzovoort. Prima. Ja. Dan heeft u ook die grote Janever. Oh, die goedsrotte. Nou, hoe moet ik het dan afhalen? Het nummer van... U moet het nummer doorgeven. Van Hans Paters. Of geef je uw nummer, dan wordt u gebeld. Juist. Oké, op 7878 7878 1430. 1430, ja. 17. Het wordt nu genoteerd. 78. Ja, oké, bedankt. Oké. 1730. 1430. 878 1430. Oké, 878. Ja. Yes, dank u wel. Ik neem contact. Goed, heel met u op. Ja. En het andere, Trokina Dama, Sumana Bijibrada. Na tu brada, maar Sumana Bijibrada. Het was niet voor een goed soort Ecuador. Anschooi. Wacht, ja. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Goedemiddag. Middag? Ja, zegt u. Oké, er is nog iemand dat is privé gewoon op mijn nummer bellen of op 859 5166. Maar niet via de uitzending. Nee, en dat geldt ook voor mensen op de 85 95 166. Oké, dankjewel. Ja, oké, AIW. Dat is ook een veelgestelde vraag op de app nu. Dan
staat hier, goedemiddag, undi ude soy umatu konde sekayu. Wat betekent dat? Het versta ik niet. Undi Ude soy umatu konde sekayu. ja. Volgens mij geeft hij aan dat hij soort dat hij na buskondere serekai, maar mi sereka fosi na oso da buskondere anu kona ini tu. Maar mi basi na buskondere serekai tu. Dus maar mi basi tu oso en bigisma en egi pa de mandati be sereka tu des asereka komoksi. Maar abaleri buskondere tu. Ja. En une wiswaseng. Bikana wamama kuba bobi bobe kumamba, wamama kuba bobi bobe sanda na trokude te wamma bobo dringi wanguru wiru wasi. En hier zegt iemand dat Trokkie de oudste broer is. We gaan nog geen antwoord daarop geven, of wel? Laat me zien. En wat is het volgende? De volgende zegt Trokkie nange dama na tunatin brada, maar dama na dompowang. Dat is op dingen, dat we daarbij houden. Juist. Trokkie, dat nap chimbrada. Taki, ik kan tak zo many, maar goed luisteren. Dama. Isa dama, dama framaini, dama kutawe, dama framaini getet. Want teme, as makan tak herdei, mana soso. Sani, asoso taki ne furubachi. Maar teye arki, dat je verstaan san tak drape. Daarom, dama na biji brada. Dus deze man, dan die geef voor de Jan Iver. Wacht, dat is... Wat is zijn nummer? Deze ga ik noteren. Ja. Ik film het even. Deze. Ja. En Tabassi, dan nog even de vraag wat een fles thee kost, vraagt iemand hier. En dat lijkt me ook wel belangrijk. Wij hebben... Of horen ze dat maandag als ze bellen naar de nummers? Ja. Ik kan dat zo niet direct, want nu hebben we alles zo gecalculeerd. Ja. Dus nu, god ik vrijwillig morgen, maar er wordt van alles minder bij berekenen en zo. Maar men zegt, als je iets runt, dat goed gaat, een bedrijf Iwansani, dan bereken die vanaf Olisa Sani, de mensen hebben aan het werk, er zijn een aantal mensen die werken, en zo, dat Wambatra, tenminste, zo de bereken op prijs van Wambatra. Ja. Maar anodoro Wansani niet eens van 60 SRD anodoro. In elk geval gaat beneden, dat zijn naar beneden. Juist. Ja. Wat het precies gaat zijn, weet ik niet. Volgende week delen we het mee. Ja, nee, maar als ze gaan, dan horen ze ja, prima. Maar Efamina de alvast van 50 SRD met Abnam Anu, maar het is de moeite waard voor sang de Oshisa Opsa. Zo is het. Ja. Daarover dat sowieso, ja. Oké, en we zijn door de tijd heen helaas, want ik zie nog een heleboel apps en de telefoon is ook roodgloeiend. Waar is Wendel? Wendel, bent u er? Anders gaan we doen. Ik stop even de live-uitzending van Facebook. Ja. In one plipi di dama ya sadama mi baro obla makie. Na fabra do na hamida na kotimanto nu. Mana srefi Ramon Maknak Jaso voor tenouting die ben de kabana India. Na pia ben da pia tampete. Dan me baro bla en me wins alles ma wan boemoeder dacht maar en vooral de ma ik den ting luku unu want misere van ma lukumi. Teno mai lukumi. En temga oso dadelijk dan wamma borgimi. Me nyang me dring alasan cross me alasan seti en dem ma abwan wan presidi van onschatbare waarde. Dat daarmee wil zeggen mimma kondre ma umasma. Mi joa Dave Tamara na nef masragado. So, yes. Dank u wel. Ajamita jo goro yenwai. Dajo nanae. Mi dajo goro yenwai. Dajo nanae. Anana kemenitie dondrubuzu kuminitie.
Akemenitie gronta pupu pipri ankara busul kuminitie. Pukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie. Dade adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia. Dede ukumbalua matade. Anon tonu, anon franc. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Tade natina fevi bada wankara kuminintie. We troki majau sukuro bikro abaji mponu manafu bigitrika. Tade nasi kai kemeniti ado profodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae.